Het immigratieformulier van Curaçao wordt digitaal. Christine Kampangnaert, Business Intelligence Manager Curaçao Tourism Board, CTB, zei tijdens een informatiebijeenkomst vandaag in Hotel Marriott dat de immigratiekaart eigenlijk sinds 2015 gedigitaliseerd is. Echter werd deze niet door elke bezoeker ingevuld. Daar wil CTB nu verandering in brengen. De digitale immigratiekaart is voor alle bezoekers verplicht formulier ten behoeve van de immigratiedienst van Curaçao. De kaart kan uitsluitend online ingevuld worden. Kampangnaert haalde verder aan dat in de periode van 2015 tot 2019 slechts 4% van bezoekers uit Zuid-Amerika de immigratiekaart digitaal hebben ingevuld. Met het invoeren van deze verplichte digitale immigratiekaart, welke per 1 oktober is ingegaan, wil de CTB verandering hierin brengen. Deze 4% moet omhoog. En hoe gaan we dat doen? Er heeft natuurlijk heel veel benefits voor het toerist zelf. Ik bedoel, wie kent de flightnummer uit hun hoofd? Dat weet alleen de stewardess en de piloot. Maar de reiziger weet het bijna nooit of je moet een frequent flyer zijn. Maar meestal weet je de flightnummer niet en je weet je paspoortnummer ook niet uit je hoofd. Dus dan moet je even tas zoeken, pen zoeken, papiertje. Anyway, iedereen heeft het wel eens meegemaakt. Het is een hassle. Maar door het digitaal thuis in te vullen, hoef je dat dus dan niet in het vliegtuig te doen. Het is makkelijk, het is snel. Het kan in 2 minuten al geprocessed worden. En wat Janine ook net zei, je kan uiteindelijk heel snel al op het strand liggen als je dit invult. Dus je waiting time als je bij de immigratiebalie staat, is gewoon korter geworden. Het is heel kort geworden. En het is een green approach. We leven in 2019, volgend jaar is het 2020. En ik weet zeker dat over 5 jaar bijna niemand meer papier wil gebruiken. Iedereen wil alles digitaal. Er komt een nieuwe generatie, een nieuwere generatie die alles al digitaal doet. En we moeten er goed voorbereid zijn om mee te gaan in deze. Verder haalt Kampangnaert aan dat de ondersteuning van alle vliegmaatschappijen en touroperators nodig is om het belang van het invullen van de immigratiekaart aan hun klanten door te communiceren. Dus ook de touroperators die hier zijn. Ik weet niet of er airlines zijn hier. Ja, oké. Voor jullie dus dan ook, Caribbean Airlines ook. Het is eigenlijk heel simpel in je communicatie, als iemand een reservering maakt, dat je dit kan communiceren. En uiteindelijk, mocht er vragen zijn, kunnen ze altijd naar ons mailen. Volgens mij staat de e-mail hier ook, ja, dicardsupport@curaçao.com. Dus ik zou zeggen, maak het deel van de totale service dat je geeft voor de toerist die naar Curaçao reist. Christine Kampangnaert, Business Intelligence Manager, CTB. Ze sprak vandaag op een informatiebijeenkomst georganiseerd door de Curaçao Tourism Board. Het doel was onder andere de verplichte digitale immigratiekaart van Curaçao te introduceren. De kaart is vanaf 1 oktober ingevoerd. Kampangnaert raadt bezoekers aan de immigratiekaart minimaal 24 uur vooraf in te vullen wanneer ze naar Curaçao afreizen.